Is voor €3 alsjeblieft. Fantastisch. Maarten Welling uit Münstergeleen is één van de gelukkigen. Hij mag het eerste nummer van Charlie Hebdo na de terreuraanslag mee naar huis nemen. Dat voelt heel goed, maar nog beter voelt het om een bijdrage te leveren aan de vrijheid van meningsuiting. Het satirische Franse Weekblad is vandaag in Nederland verkrijgbaar. Wel maar in beperkte oplagen. In Limburg werden er maar 2 geleverd, hier in deze boekhandel. Geen lange rijen vanochtend, het blad wordt hier alleen op bestelling verkocht. Inderdaad, 2 edities. En we hebben nu intussen al 47 inschrijvingen. Dus die andere 45 moeten wachten. Ja. Op de cover van het blad wordt de profeet Mohammed afgebeeld. Hij huilt. Alles is vergeven, staat erboven. De overgebleven cartoonisten maakten de balans op van de afgelopen week. Met maatschappelijke thema's in Frankrijk en natuurlijk de gedachte aan de aanslag op het blad zelf. Het is met heel veel tekeningen. Een nogal drukke opmaak, lijkt me zo. Maar als je goed Frans kent, dan heb je er vast en zeker heel veel aan. Ja. Het is natuurlijk niet dat mijn Frans zo goed is dat ik direct een commentaar kan geven. Maar samen met mijn familie zal ik hem minutieus doorlezen. Met een Frans woordenboek erbij. Met een dik Frans woordenboek erbij. Dat zal zeker nodig zijn. En als je dan toch achter het net hebt gevist, geen zorgen. Want deze editie van de Charlie is ook in een digitale versie verkrijgbaar. Het blijft toch vooral de boodschap die belangrijk is. Het gaat om relativeren en het gaat om vrijheid van meningsuiting. En dat steun ik van harte.